Ik heb al van alles op de kop gehad vandaag. Mag ik die... Wat? Ja? Ja. Oké. Oh, dat is zeker. Is het toepasselijk? Oh, Ja, oké. ja. Goed, mag ik dan beginnen? Ja, ook met een vraag stellen. Want ik ben vandaag jarig, hè? Dus mag ik daar Oh, even ja. gaan zitten? Ja. Dankjewel. Ja, ben ik een ding? Nee. Nee. Nou, Wacht, ik was eten. Ik was geen zoethartig. Nee. Huh? Wacht, ben ik een mens? Nee. Ben ik... kan wel. Nou... Nou, dan is er wel een beetje iets misvormd. Oké, Leef ik? Nee. Nee. Oh. Leef ik? Ja. Ja, jij leeft. ja, zonder jou zou het er heel raar uitzien op de wereld. Ja. Ben ik een mens? Ja. Ja. Qua beroep dan, hè? Qua Dat is beroep. geen beroep. Ja, nou ja. Nou, ja. Maar, dat was goed toch? Ben ik een mens? Ja, Ja, we we zijn zijn mensen. mensen. Mag ik toch nog een vraag doen, of niet? Nee, goed door. Nee, gewoon, Oh, gewoon door, oké. Ben ik een dier? Nee. Ben ik een ding? Ja. Ja, Ben ik een bekend beroep? Ja. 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 ben ik... ben ik ook een beroep? Nee. Nee, ga niet wel, ja kan zeggen. wel. Het kan, ik vind, ja. Ja, je verdient, kan of Je geld kan mee nog verdienen. geld mee verdienen. Dus, ja. Maar nee, dat is geen beroep. Ja, half. Jawel. Ik Ik ga ga het geen beroep noemen. Ja. Ik weet het is... Het Ja. kan een beroep. Sommige mensen hebben dat als beroep en sommige mensen gewoon... Ja. Mensen Als- hebben dat niet als beroep. Jawel. Jawel. Ja, ik vind, je kan er geld mee verdienen. Maar het is geen beroep. Tuurlijk moet jij het laatste woord Ik heb het gevoel alsof het er zo ontzettend ingeluisterd weer. Nou. Het is gewoon een plant hoor. Ben ik een plant? Nee. Oh! En dan hoef ze alle hints weg voor die vriendinnen en voor mij niet. Oké. Wie is er aan de beurt? Ben ik eten? Ja. Ja. Ben ik groot? Ja. Nee. Dat is moeilijk. Ik was een bekend beroep toch? Mhm. Zou ik het als beroep kunnen doen? Nee. Nee. Totaal niet. Ben ik een voetballer? Nee. Wat was ik eten? Ja, Ja. jij was eten. Nee, ik was een plant. Ja, de druk leed erop nou, hè? Ja. Ben ik hartig? Je kan. Kan. Je kan wel, maar kan ook niet. Daar heb je dus eigenlijk helemaal niks aan. Ja. Ik ben een groot... Nee, ik was niet groot, hè? Of was ik wel groot? Je was niet groot. Ik was niet groot. Ik help je even. Dank u wel. Ik ben niet zo heel slim. Nou ja, wel, maar... Ik was een groot ding. Nee. Klein. Oh ja, een klein ding. Ik heb het gevoel dat dit heel lang gaat duren. Een klein ding. Heb ik een speciale kleur? Of kan ik alle kleur zijn? Alle kleuren. Alle kleuren. Ben ik een beroep wat overal in de wereld wordt? Ja. Ja. Dus ik ben een beroep. Je kunt er geld mee verdienen, maar ook weer niet. Nou, Je kan Sommige dat mensen geld- doen het als een hobby. Maar sommige dit is mensen geen doen hobby. Het is geen hobby. Nou, maar jij hebt het wel als hobby. Ja. Nee. Laat maar. Jij hebt mij als hobby? Nee! Nee. Hoe ga je het zeggen? Oké. Je bent geen beroep, maar je kan het doen en je kan er geld mee verdienen, maar normaal gezegd is het geen beroep. Ben ik een influencer? Nee, Nee. dat is een beroep. Daar kun je geld mee verdienen. Ja, dat kan.
Ja. Maar er zijn ook Maar influencers die er zijn volgens wel mij... mensen die dat Ja. als beroep hebben. Ja, I know, maar dat is gezien als een beroep. Ga verder, jij bent. Wacht. Ben ik avondeten? Ja, meestal. Ja, nou ja, Soms meestal wel, maar het kan ook als lunch. In Nederland is het als avondeten Oké. vaak. Ben ik in het huishouden te vinden? In een normaal huishouden? Ja, maar vaak ook niet meer. Vroeger. Vroeger. Oh, oké, vroeger. Oké. Doe ik iets met social media? Nee. Nee. Nou, ja, nee, Ja, ja. het kan, maar normaal niet. Normaal gezien niet, nee. Ken je er veel dan? Ja, ik kan geen namen noemen, maar er zijn genoeg programma's. Oké, en daaruit leid jij af dat zij niks met socials doen? Ze doen wel iets met socials, maar niet als je het aan het beroep denkt, niet over socials. Nee. Oké. Welke school zitten jullie trouwens? Vaderlandscollege. Heb ik ook gezeten. Maar toen heette dat nog anders. Thomas. 100 jaar geleden, ja, Thomas College, ja. Ja, toen zat ik er. Wel een leuke school? Ja. Ja, toch? Ja? Ja. Oké, en doen jullie allemaal dezelfde richting? Nee, Nee. iedereen doet VWO behalve mij, 12. Wij doen 3 ateneum en zij doen 3 AVO. Oké. Zitten jullie bij elkaar in de klas ook? Ja. Ja. Oké. Is dat leuk? Ja, maar Ja. Lisa is gewoon soms, dan moeten we het eigenlijk lezen en dan ziet ze Lisa zo achteruit, want Lisa zit voor mij. En dan gaat ze zo, en dan kijken ze me zo raar en dan lachen ze schieten we in de lach en dan moeten we eigenlijk stil zijn. Maar Ja, ik ben nooit zo serieus in de les, maar... Niet? Nee. Nee? En hoe zit dat met mobieltjes tegenwoordig? nee, dat mag Mag niet meer, dan niet moet meer. in een kluisje nu. Dus die moet je, als je 's morgens op school komt, in het kluisje. Mhm. Ja. Ja, En wanneer mag die er dan weer uit? aan het einde Ja. van de school. Ja, Aan als het je- einde van de lessen. Aan Ja, het einde als van je- de lessen, als je oké. lesdag klaar is. Dus je mag tussendoor wel even snel naar het kluisje en dan Ja, even... ik- Ja, in de eigenlijk pauzes. mag dat niet, maar Ik doe in de pauze Meestal wel. doen we Ik dat wissel wel. boeken, dus... Oké, ik weet niet hoe lang hebben we nog? 9 minuten 50. Oké. Een minuutje. Oké, minuutje. We gaan even een speedronde doen. Mhm. Oké? oké. Ik geef jullie een hint. Mhm. En een goede hint. Oh. En dan wie het eerst van jullie het raadt, die is dan de winnaar. Oké? Ik ben gewoon laatste bij deze. Jij bent eten, jij bent hartig. En je bent heel lekker met poedersuiker. Pannenkoek. Oké. Jij bent het let niet. Je bent het let niet. Wat? Nee, ik snap het echt niet. Oké, jij mag er nog even over nadenken. En je zou het niet zeggen, maar jij zoekt een vrouw. Programma. Boer zoekt vrouw. Ja. Nou ja, daar heb je het nog voor gezegd. Oké, Ik zei niet voor. je bent kleiner dan een TL-buis. We hebben dit met natuurkunde gehad. Dus ik denk dat jullie dit met natuurkunde hebben gehad. Weet niet. Met parallel en dingen. Je kunt nog derde worden, want ik ben laatste. Oh jee. Kleine als een TL-buis. Hm? Je geeft licht. Een lamp. Wat voor lamp? Bijna. Een TL-buis. Nee. LED-lamp. Nee, we hebben dit volgens mij wel gehad. Maar natuurkunde hebben we het al gehad. Ja, jou moeten ze erin draaien. Wacht, nog één. Dat is beter. We gebruiken je niet meer omdat er veel stroom wordt voor gebruikt. Het is te duur, je bent te duur. Oh, ik weet wat je bedoelt, maar ik weet niet hoe het Je weet heet. het woord Een niet. TL-buis. Nee. Lamp ding. Die je op school altijd hebt. Zo'n langwerpig ding. Nee, zo'n peertje. Een peertje. Een... Je bent te duur, daarom gebruiken we je niet meer. Dit is echt zo niet de generatie daarvoor. Zo'n bollamp ding. Jij bent zo'n bollampding. Ja. Wij bejaarden kennen dat als een gloeilamp.
Oh ja! Het bollampding. Oké, nog één goede... Ja, we zijn al lang over de tijd heen, maar nog één goede hint voor mij. Je moeder was het. Wat? Waarschijnlijk was je moeder het. Hoe weet jij dat? Waarschijnlijk, dat we eerlijk zijn. Mijn moeder was het en je kunt er geld mee verdienen. Dat Oh is, my god. Zeg het slechtste. je hebt het zelf al iets gedaan. nu. Mama, ze zit te kijken. Als je hierin, stel dit is ook iets anders. Wat hier is. Nee, wat? En wat doe je als je hierin gaat praten? Oh, dit snap ik niet. Een knuffel? Nee. Nee. Ik snap het wel. Wat is jij? dit? In een microfoon. Microfoon. Mijn moeder was een microfoon. Nee. Prater? Een Nee. microfoon, wat doe je meestal aan een microfoon? Praten? Of als je... Oh, zingen. Ja, en dan ben je... Zanger. Mijn Ja. dyslexie is niet aan het werken. Ik was zwanger. Ik dyslexie en ze dacht zwanger. Dus daarom zegt ze...